Doelpunten zijn gegarandeerd bij een wedstrijd tussen Os en Achilles. Het zijn de ploegen met de meeste doelpunten tegen. Os kreeg al 84 tegentreffers te incasseren. Achilles liefst 75. Het is Os dat duidelijk het beste aan de wedstrijd begint. Met Baks die hier wordt bereikt. Slimme Panna. Die ziet Van der Sluis. Nieuwe linkervleugelverdediger die het goed doet. Aardige voorzet. Kan nog wel worden weggewerkt. Mislukte poging 1. Is daar nog maar eens Mathieu met de poging. Met de moeite verwerkt. En daar is Boeren. En dan is het 1-0 voor Os. Tom Boeren. Ja, natuurlijk, hij kan je zeggen. Maar hij had intussen al 4 wedstrijden op rij niet gescoord. Het werd weer eens tijd. Dit is wel keurig nummer 29 van het seizoen. Dat had uiteraard iets scherper kunnen worden verdedigd door Achilles. En dat was wel een beetje het thema in die eerste helft. Hoe makkelijk het af en toe gaat. Spelen ze op buitenspel of niet? Niemand lijkt het te weten bij Achilles. Boeren kan door, legt hem breed en heel simpel ingetikt door Celik. 2-0 in no time in Os. Onwaarschijnlijk hoe slap Achilles staat. De organisatie is volledig zoek. Bij de ploeg van Meijers, die het toch zo goed deed. De laatste weken, de laatste wedstrijden. Maar in Os geven ze voorlopig nog niet thuis. Dit is wel een goede voorzet. En wat een kans! Onwaarschijnlijk. Smaait staat helemaal vrij. Ja, zo kennen we Os natuurlijk ook. Ze scoren niet alleen makkelijk, ze geven ook makkelijk kansen weg. Smaait benut hem niet. Open kopkans voor Achilles. Even wat slordigheden. Goed, voordeel gegeven. En dan ligt het weer helemaal open bij Achilles. Boeren heeft iemand mee. Probeert het zelf, maar krijgt hem er niet in. Maar wat zijn ze bij Achilles aan het doen? Hoe makkelijk gaat het? Eén bal diep. Kijk, daar staan ze weer. Het is zomaar 2-1. Boeren net niet lekker aangespeeld. Dus geen 3-0. Maar hij moet er gek van worden. Robert de Loeke, zoals zijn ploeg, staat te verdedigen. Of beter gezegd, niet staat te verdedigen. Baks. Combinatie gezocht. Hens gemaakt. En dan is het de penalty. Zo oordeelt Joey Coy. Balletje opgewipt tegen de arm van Kortstam. En de ploeg van Klaas Wels krijgt de penalty. Boeren uiteraard achter de bal. En daar is hij. Nummer 30 van het seizoen voor Tom Boeren. Wat kansen gehad, wat kansen gemist. Maar vanaf 11 meter zit zijn tweede van de wedstrijd erin. En dan is het uiteraard lekker bier drinken in de rust. Met een 3-0 voorsprong tegen Achilles voor de supporters van Os. Daar is Boeren aan het begin van de tweede helft. Baks. Lekkere actie van Baks en die wordt nog aangeraakt. Kansje, eerste kans van de tweede helft om op 4-0 te komen. Achilles zal door de goede resultaten ongetwijfeld hebben gehoopt dat heel misschien handhaving er nog wel in zat. En dat verdween wel na die zegen van Dordrecht op VVV. Hier is de volgende goede aanval alweer van Os. Mooi paasje Boeren. En de kansen zijn groot. In dit geval de kans voor Celik. Aan de andere kant, Smaic. Heeft ook wel wat mensen mee nu. Goed breed leggen naar bijvoorbeeld Tonen. Daar is Tonen. Dekkers. Knappe redding nog. Van Jordi Dekkers. Was al op weg naar de andere hoek. Maar kon nog net zijn arm uitsteken. En dus de bal tegenhouden. Volgende uitbraak van Os. Boeren. Heeft hem eigenlijk net niet lekker mee. Toch maar zelf doen. Ja, prachtig gedaan. Tom Boeren. Heerlijk doelpunt. En dan staat hij dus op 31 doelpunten dit seizoen. En dit is zijn mooiste van deze wedstrijd. En uiteraard zijn derde. Een hattrick. Al is het niet in één helft. Wel 3 doelpunten van Boeren. En zit er nog meer in voor Os. Uiteraard willen ze het wel. Boeren legt hem dit keer klaar. Het schot van een van de Camachi. En daar is de redding van Toluca. Die nog wel een aardige wedstrijd heeft gekiept. En wel al 4 keer is geklopt. Daar is Baks nog voor de laatste kans. Maar die gaat er niet in. En dus eindigt het in 4-0. Achilles speelde een hopeloze wedstrijd. En Boeren had een tijdje niet gescoord. Maar nu de wedstrijdbal en de knuffels voor hem. Hij maakte er 3. Bijzonder dank aan onze wedstrijd van onze DRT Vloeren en onze club.